Dag dames en heren, fijn dat u kijkt naar BVV Actueel, de talkshow waarin we u bijpraten over de actualiteiten bij deze prachtige sportvereniging BVV Barendrecht. We gaan het vandaag hebben over de jeugdopleiding, over de businessclub, over het eerste elftal. Maar eerst maar eens even de algemene zaken bespreken en dat doen we natuurlijk met de voorzitter Martin Selterijg. Martin, welkom. Ja, jullie ook welkom. Dit is de eerste editie van deze talkshow. Ja, waarom doen we dat eigenlijk? Want het was het idee van het bestuur om die talkshow te maken. Ja, we dachten er moet eens wat anders gebeuren als een nieuwsbrief of een berichtje op de site. En een tijd geleden zag ik zo'n soort filmpje van een andere voetbalclub. Dus het is ook niet helemaal ons eigen idee, het is ook wel een klein beetje gestolen. En toen dachten we van nou, dat is een leuk idee. Het heeft natuurlijk alles ook te maken met corona, want daar zitten we nu middenin. Weinig contact met de leden. Ga eens even terug naar dat begin, toen dat begon. Wat betekende dat voor jou als voorzitter? Ja, in het begin was dat natuurlijk een beetje onwerkelijk. En toen dacht je van, nou ja, het zal allemaal wel meevallen. We hebben wel eens meer een griepepidemie in Nederland gehad. En dan denk je, het zal met een maand of twee zal het toch wel over zijn. Maar ja, na twee maanden, dan ga je toch eens achter je oor krabbelen. En denk je van, nou, dit gaat wel lang duren. Ja, en dan gaat alles dicht, kantine dicht. En dan, ja, dan ga je ook de sociale contacten kwijtraken. Dus ja, het is heel vervelend. En hoe werkt dat financieel? Want het is natuurlijk voor de club best wel een klap. Ja, dat is duidelijk. We hebben natuurlijk al, dadelijk is het maart, en heb je al bijna een jaar geen inkomsten, met name van je kantine. Nou ja, dat hakt er best wel in. Jij weet uit ervaring wel eens hoe druk het is. Ja, er wordt wel eens wat gedronken hier. Dus er wordt hier best wel eens wat gedronken. Dus dat hakt er wel in, moet ik zeggen. En nou is het natuurlijk, ik bedoel, iedereen zit in dezelfde situatie. Maar jij moest wel als voorzitter denk ik ook steeds schakelen, omdat er ook, dan ging het voetbal weer door, dan moest het weer stoppen. Hoe heb je dat gedaan? Nou, dat is inderdaad best lastig. Maar gelukkig en hebben we heel veel goede vrijwilligers bij deze club. Dus we hebben met het bestuur, maar ook de mensen daaronder. Het is gewoon een heel groot team waar je dan toch weer een heleboel dingen voor elkaar weet te krijgen. Met name op het gebied van de jeugd, die dus wel wat mochten doen. Dus daar hebben we gelijk aangepakt. Dus dan moeten we ook wat voor de jeugd doen. Nou, we gaan het straks nog uitgebreid over de jeugdopleiding hebben. Ik maak even een bruggetje naar de jeugd, want we hebben een leuke video. Uit de tijd dat er nog gevoetbald mocht worden. Gaan we even naar kijken. Dat was een fragmentje van de wedstrijd tegen Ajax. Vandaar dat die jongetjes zo verschrikkelijk blij waren dat de mascotte van de week een doelpunt maakte. Als je dat zo ziet, ja, dan mis je het wel ook echt een beetje. Hè? Ja, natuurlijk, uiteraard. Je staat de laatste maanden elke zaterdagmorgen op met het idee van, nou, vandaag win ik. Ja, een beetje jeugdvoetbal. Maar ja, dat is niet waar het om gaat natuurlijk. Hè. Je mist die billen, die wedstrijdsmiddags, je mist het gebeuren eromheen. De mensen van de businessclub, je overige leden, het hele sociale gebeuren. Je bent eigenlijk de hele dag de deur uit hier naar die vereniging. En nu, ja, om 1:30, 2:00 inmiddels ben ik weer thuis. Dus ja, ook dat natuurlijk. Heb je best wat moeten organiseren thuis. Ja, die vinden het niet fijn dat je zo vaak thuis bent. Ja, valt wel mee. Hoe vind je dat de leden met de situatie zijn omgegaan? Want het is ook voor iedereen die hier lid is, heeft het toch impact? Tot op heden kan ik alleen maar zeggen dat we dat enorm waarderen. Dat er weinig kritiek komt, weinig negatieve geluiden. Iedereen begrijpt het. Je hebt best wel het gevoel van, ja, we zitten nu eenmaal met z'n allen in die vervelende situatie. Dus er is heel veel begrip. En zijn er ook dingen die je trots maken of blij maken in deze periode? Nou, zeker als ik zie wat wij elke zaterdagmorgen nu op het gebied van de jeugd doen. Hè, dat die we toch aan de gang houden en 2-3 keer in de week s'avonds van de straat houden met trainen. Daar ben ik wel blij omdat we dat nog kunnen doen en dat dat allemaal goed georganiseerd is. Ja, want als je op zaterdagochtend parkeerplaats oprijdt, dan staat het echt gewoon weer vol ook. Hè? Ja, het staat bommetje vol. Ja. Ja. Hey, en wanneer verwacht je nou weer dat er bijvoorbeeld voor de senioren iets kan? Is daar al iets over te zeggen? Nee, er is nog niets over te zeggen. De senioren in wezen zouden ze mogen trainen. Maar ja, de bekende tweetallen en niet verkleden, et cetera.
Zelf denk ik dat je moet kijken naar eind maart, begin april. Dat er dan misschien weer wat mogelijk is. En er werd door de KNVB nog gesproken over een soort competitie voor de senioren. Misschien aan het eind van het normale seizoen, zeg maar. Ja, klopt. Daar, ze hebben een soort plan en daar kan je dan op inschrijven. Of men dat gaat doen, dat laten we aan die teams zelf over. Met het eerste, die eerste competitiehelft afwerken, daar heb ik zo mijn bedenkingen of dat werkelijk gaat gebeuren. En dan heeft de KNVB daar ook een alternatief voor. Maar of dat nou zo aantrekkelijk voor ons is, want dat is dan tegen regioclubs. Maar ja, derde divisie en regioclubs, dan gaan we tegen Lisse en Te Leden spelen. Dus we hebben nu een alternatief plan met wat clubs hier uit de omgeving om onderling wedstrijden te gaan spelen. Tenminste, als er ook weer publiek bij mag. Ja. Want dan is het natuurlijk aantrekkelijk. Ja, dus dan krijgen we de Smitshoekjes en de Heersdom. En de ASWA'tjes, ja. Sportclub Feyenoord. Ja. Ja, we hopen maar gewoon dat het binnenkort weer een beetje normaal wordt, denk ik. Hè? Ja, dat hopen we allemaal, denk ik. Zo snel mogelijk. Oké, Martin, dankjewel. Graag gedaan.